Beste kijkers, goedendag. En we kunnen terugkijken op een schitterend weekend met lekker veel zonneschijn. En wat ga je dan doen? Nou, even de benen strekken, bijvoorbeeld op het strand van Hoek van Holland. Ja, dan moet je eens kijken, prachtig plaatje van ja, die kolossale containerschepen die toen op dat moment voorbij kwamen. Ja, en dan zie je hoe nietig je eigenlijk maar bent hè, als mens, want... Bij ben zo'n klein poppetje. En dan van die grote containerschepen. Echt een machtig gezicht. Nou, ook vandaag kunnen we terugkijken op een prachtige dag. Met volop zonneschijn. Fraaie foto van vanochtend van Marijke Poppelaars uit Hellevoetsluis. Met een fraaie zonsopkomst. Nou, de komende nacht is er maar weinig bewolking, wordt vrij koud. Met name diepe land temperaturen rond een graad of drie. Het is niet helemaal uitgesloten op beschutte plekken dat het net tot vorst aan de grond gaat komen. En daarbij waait een zwakke tot matige wind uit het zuidoosten. Langs de kust bij Hoek van Holland is het een graad of zes. Ja, dan morgen overdag, nou toch weer een mooie najaarsdag. Met zonnige periode het blijft voor de rest overal droog. Temperaturen 12, 13 graden. Dat bij een matig tot vrij krachtige wind uit het zuidoosten. Een windkracht 4 à 5. Woensdag zien we meer bewolking vanuit het zuidwesten de regio binnenkomen. Er kan later zelfs een klein beetje lichte regen gaan vallen. Bij een temperatuur van 13 graden. Donderdag ziet er weer beter uit met geregeld zon, droog een graad of 12. Vrijdag in de loop van de dag neemt de bewolking toe. Late kans op een spatje regen, 12 graden. De grootste kans op wat regen is voorlopig weggelegd voor de zaterdag. Maar goed, tegen die tijd zal het wel weer een paar keer gaan veranderen, denk ik. Bij een temperatuur van ongeveer een graad of 11. Nou, Ten slotte nog deze fraaie weerfoto. Gemaakt door Ron Egging uit Spijkenissen. Fraaie foto gemaakt van het afgelopen weekend. U ziet het: een mooie blauwe lucht. Maakt u ook mooie weerfoto's? Stuur ze in naar weerfoto@rijmond.nl. Prettige dag nog en heel graag tot morgen.